Hoi, Hoi. Hoi. waar ben je in? Ik ben Riske. Ik ben Ike. Ik ben Gijs. En ben je een broer en zus? En dit is En wij zijn broer en zus. ja, dat en is- ik ben hun vriend. En wat wie niemand van? En de tegels aan het oproeien voor Ja. Artenij. We hier maar Artenij, hier waar brandbak en steen. Hier. Die stond hier. Op dit gedeelte. Hier is die een bak en daar hing je een vuur in? En Ja. ja. En wat hebben verder die maat nee? En Wanneer vier je viert? Wanneer wist je die? 1 januari. Nou, lokweeske. Dank je. Hoe oud wist je? 11. En hoe vier is dat dan? Ben je dan op 12 uur direct je die dus? Ja, en dan Ike die helpt voor mij altijd viewwork, mijn partypoppets. En dan om 11 uur stek ik de partypoppets aan. Is er nou wat gebeurd met Artenij? Ja. een pot viel om. Ja. En Ja. dus alles ging die kant op. En er waren ook een paar pijlen. Die waaiden, toen kwam ze weer naar beneden toe. Ja, en die pot die gingen hierheen. Hier en alle Ja, kanten die op. gingen naar hun paarden. Ja. Want hinders horen er net van. Nee. Wij hebben één hinder die zit op bent, maar één die is Ja, er want krek we- naai. Wie die bang? Ja, die komen wel 6 van stijgen in de zo'n stal. En wat heeft toen die in? Nou, mijn mem die had, wij hebben een speciaal spul dat heet No Stress. En dat hebben we dan in een slobberdien. En daar worden ze dan ik wel wat rustig van. En gewoon muziek heel goed aan. Nou ja, daar zit er ik wat minst van. Oh, dus wie disco in de hiense stal. Ja, Ja. En dan jij is het vuurwerk minder. ja, Wat een goede oplossing. ja. Dat Ja. doen wij haast elke keer. Opgeruimd staat netjes.